sta hier bij basisschool De Schakel in Vogelwaarde. En daar zijn wij omdat het de koploper is van de e-waste race. Nou, wij gaan hier eens even vragen aan een aantal leerlingen en een leerkracht hoe zij zo bij die koppositie zijn gekomen. We hebben bijna 200 punten staan voor. Kijk, dus jullie staan eerste en als je nou wint, wat dan? Dan krijg je €500 als je eerste bent. Oké, maar gaat dat geld ook echt naar jullie toe dan? Ja, groep 8 voor schoolkamp. Oh, dus dat wordt een lekker kamp dan. Ja, zeker. Wat heb jij al ingezameld? Heel veel stofzuigers, tosti-apparaten, maar ook telefoons en kabels. We doen met veel enthousiasme mee met alle kinderen van groep 8. Sowieso voor het aspect natuurlijk om e-waste op te halen, voor het goede doel. Maar ook wel het winaspect van, kunnen we misschien wel winnen met deze club en dan toch nog €500 ophalen. Wat voor lessen krijgen jullie daar nou over? Dat we gewoon in plaats van alles moeten weggooien, gaan recyclen en zulke dingen. Ja. We realiseren ons wel dat er veel oude spullen zijn die niet meer worden gebruikt. Oké, dus jullie zijn er wel al van bewust. Ja. Nog een paar weken te gaan, dus jullie gaan er goed voor. Ja, tot 2 oktober, dus we gaan er nog voor. En de kinderen zijn nog steeds heel enthousiast. En we krijgen ook heel veel aangeleverd door mensen uit de omgeving, familieleden van de kinderen enzovoort. Dus mochten de mensen nog materialen hebben of e-waste hebben, we ontvangen het graag. Kijk.